Pasen rennen. En wat is dat? Rennen mij een stok. Rennen. Rennen. Door de warm. Voor Ding mij Jezus. Oké. Ding Ja. maar Jezus. Ja, via de winterknecht. Je moet er nog aardig soepel wezen. Dat is een jong hinder. Ja. Daar ben ik op geselecteerd. Oh, ja. Zie je maar zo mooi echt met rent. Ja, dat gaat fantastisch. Mooi de knippels omheen. Ja, hij moet wel even oefenen. Wij 2 keer oefenen en onderwijs even ondersteunen. Maar wat hij hem doet bij het eind? Palmsnijn, optocht, een traditie van al 180 hier in Akkerum. Met de muziekvereniging, harmonie, met de band. Altijd een prachtige dag in het dorp. En daar staan we voor. Prottebeen. Prottebeen, er komen er volle meer. Ja? Als we bij Koepersburg in stop drukken. Dan gaan we even naar Leupingen. Dan spelen we van varen even de Palmsnijn versjes. En dan gaan we weer terug naar Koepersburg. Wat ben je aan het doen? Eten! Eten? Ja! Vertel even wat je doet. Wat ga je aan doen? Lopen! Dat doen we. Waarom ren je hem dan? Voor Palmzondag. Palmzondag. En wat is dat dan? Is dat? Nee. Je herinnert maar wat. Ja. En je hebt ook een zelfmasje bij. Ja. Het zijn ook al allemaal klasgenootjes. Ja, heel veel. Ja? Heel veel. Ik heb Bloem ook al gezien. Vind je het ik leuk, Joet? Ja. Wat maakt het zo leuk? Dat er zoveel mensen zijn met de stokken en de Paakse bands allemaal. Wat ontzettend mooi dat u zo'n mooie traditie hier in het dorp heeft. Met je net jongen. Hè? Met je net even jongen. Ja, wel hier. Wat moeten we eigenlijk, jongen? Ja, wij zijn klaar voor. Laat ze maar komen. Dan krijg je altijd een poetsje, mooi lekkers. Zo. Ja, daar zit een cadeautje in en een mandarijntje, chips, chocolade. Ja. Dit is een beetje om de band te lokken, wat is dit? Nee, is om te trakteren, hè? Ja, dat ze het weer vol stien hadden optochten. Nou, hoe voelt het? Leuk. En wat weer dan leuk? Drinnen. Drinnen. Ja. Net in de zakken. Net de chippies in de zak. Nee. Nee? Het drinnen is belangrijker. Oh, ja? Ja. Dit ding zit eerst, ik heb hem vol mijn snoep. Oh, en dan, waar is dat bleun? In je buik.